Welkom op Ameland! Het ziet er goed uit. Ja, het is zwart klaar, dus dan zullen we ze even op een bordje gooien. Kijk eens erin. Nou, dank u wel. Dan alsjeblieft. Maak het best. Wat ben je maar stil, man? Goeie. Hoi. Wat heb je in je? Nou, een tuk-tuk. Een tuk-tuk. Dat is van haar hoor. Zij is de vrouw van de tuk-tuk. Ik ben de vrouw van het leukste winkeltje van Ameland. En zij is de vrouw van de tuk-tuk. Oké. Dat is leuk. Heb je al in een tuk-tuk gezeten? Nee, ik heb nog nooit in een tuk-tuk gezeten. Nee, doe maar. Nou, ik heb eens een heel iets rondje man. Mij betreft. Ja, nou hier. Hup, met die charmante man in een tuk-tuk. Zo leuk, we gaan in een tuk-tuk rijden. Super. Voor het eerst van mijn leven in een tuk-tuk. Jook en ik helemaal mooi. Ja, ik ken ook helemaal. Dit is toch zo leuk, hè? Nou, gezellig. Dag buurvrouw. Doei. Goeie. Goeie. Iedereen is zwart vandaag, hè? Ja, mensen worden wel blij van de tuk.